Heerenveen domineert en dicteert, maar mooi uiteindelijk blijft wezen maar 1 punt in PEC Zwolle. En Cambuur helpt uit in MVV. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. En dan is hij al een doelpunt. Er is al een doelpunt. Er is een doelpunt van Wildriekers. Nu draait de bal, kopbal. Doelpunt! Doelpunt! Wendy Lange. Het is Wendy Lange. Zit er weer in. Hij zit er weer in. Ongelooflijk. Hij zit er weer in. Ja, we krijgen een VAR. Natuurlijk, nou dan weten we het. Dan weten we het wel. Dan is hij weer binnen. Nou, Ernest hier bij de beweging. Ja! Ja, dat is toch beleven. Daar zit hij erin. En hier in Zwolle is het hier niet winnen. En er is er een ouderwets polletje. Och. En het is nog 2 hier, nek. Nou dan 5-0. 5-0. Michael Breij. Wat is hij blij? Carlos Bak. Nee, jongen. Hij maakt hem Jan. Brouw op de peel. Is het Nunnely? Ja! Nunnely. Het is Nunnely die het doet. Ja, en ze zitten er klaar voor. Nunnely en... Ik dacht dat Nunnely in de studio zitten zo. Ja. Maar we zitten hier in de vertrouwde opstelling. Geert van Turen, Roelof de Vries en Andor Faber. Mooi dat je er weer binnen, jongens. Op deze Blue Manje. Oh ja. Is dat zo? Ja, is dat Joert? Dat is Joert, ja. En in Friesland zeggen we dan minne manje. Niks van Murken nog. Nee, toch? Nee. Fleurige dag. Ja, mooi. Ja, toch, Geert? Dan was de oude weekend naar Wintersweekwest, naar de training van Cambuur. En Cambuur MVV, daar heeft nog plaatjes draait. Ja. En naar Stoetje, heeft ook nog west bij LDODK. Bist dan nog wel een beetje scherp voor deze podcast? Ik ben zo scherp als een Mechelse herder, kan ik dat beloven. Ah, oh ja? Ja. Hoe is het met Houwelijk? Staat op springers zoals gewoonlijk. Dat toch heel goed. Hij is altijd vlot. Ja. Ik ben er nooit, jongen. Dus Maar wie het leuk, de marathon in Wintersweek? ja, ik vond marathon leuk. Ik vond de Fraulie saai. Maar Roelof kende er meer van zeggen dan ik. Maar ik vond het saai bij de Fraulie. Een uitblinkende Marijke Groenewoud. Werkelijk meer dan fantastisch. Leuk om te zien. Maar die Molly, dat niet een koers, jongen. Ja. Ik moest een toilet en moest ik naar Lamen voor de kwarte baanwedstrijd. Tuurlijk. Oh, vind je dat leuk? Nou ja, ik wie altijd in de veronderstelling dat een kwarte baanwedstrijd minder lang wordt als een marathon. Nee, net normaal. Maar ze waren daar in de geweldige toestand dat ze daar maar liefst 74 meisjes hier die haar een iskreun hier. Nou goed, dan heb je dus 27 starts. En dat is altijd, het gaat door 2 ritten. En dan heb je steeds maar 2 starters. En die kunnen eigenlijk alleen nog maar starten. En je hebt 2 juryleden. En die kunnen alleen nog maar zien waar het als eerste hoe de start of hoe de finish komt. Dat is een beetje de rolverdeling. Ja. Maar nou die 27 starts, dan gaan die 2 starters, die gaan dus naar de orenkant. En die 2 juryleden gaan echt naar de orenkant. Maar dat ben je net hele jonge hoen. Dat ben je meestal op leeftijd. Dus dat wordt het maar. En dat wordt het maar. Dan ga je van 24 naar 32. Die gaan naar 18, naar Sontje. Dan bloot er in je steen. Licht over de kop, denk erom. Alle machtige. Op een gegeven moment wie de finish. En de winnaar wie bekend. Wist hoe let dat het wie? Kwartier Kwartier vertolven. Ja, ik ga ooit een Nederlands kampioenschap te maken in Assen-Delft. Winnaar Jesper Hospers in de finale. Ik denk in Freddy Wennemars of zij toen in die tijd. En dat begon ik er om jou wachten. En het is koud, hè? Het is echt koud. En dan denk je kwarte baan. Ja, dus vertel mij wat. Ja, het is naturisch. Nee, het wordt echt. Het is best wel leuk om te zien. Wat is 1 in en wie het snelste door de baan is best wel overzichtelijk. Dus het is best wel leuk om te zien. Kampritten. Ja, die ben er ook nog. Hè. En die moeten dan weer naar het dwarp daar. Dus dan draaien ze nog een keer. En dan gaan ze weer 160 meter te kuieren. En dan rommen ze de boel weer op. Stoeltje dit mooi. En dan eerst wel op tiert en dan net op tiert. En dat is ik. Ja, maar de zilveren bal, maar dan zit je lekker aan de kant en daar is het net heel koud. Maar dat vreemd wel anders. Er is behoorlijk wat mis. Want dan is het natuurlijk naar Londen ten west. Ja. Londen, daar zitten Sontje betellen voetbalclubs. Ja. Nou, welke wedstrijd heeft al eerst jongen? Ja, nou ja, ik kan niet toch zeggen als dat de planning wat de mensen overliet. Want dan wist het maar niet, want het is verkering natuurlijk. Ja, zeker. Dus de wist met de vrouw. Die mag maar. Alleen nog, ik moest hier natuurlijk weer zitten. Dus ik moest op tiert weer in Ljouwert wezen. Oh, ja. Dus sneeuwde morgen ben ik weer op de trein gestapt. En sneeuwde midden wien de eerste wedstrijden. Dus ik heb alle wedstrijden. Maar dan is dus een weekendje Londen gewoon zonder een wedstrijd te zien van een club derde. Dat kan ik bevestigen.
Maar dan had je het hier veroordeling. Dan heet het veroordeling. Zeker. Het Best wel hoogtepunt betaalbaar wie Brits sneurt toch? ernacht, denk ik. Ja. Wat zei je? Best wel Nee, betaalbaar dat Brits Tower toch? Bridge, de Ja. Big Ben, de Ja. Westminster Abbey, de Thames. Schitterend. Prachtig. Ja, Prachtig. Maar geen Park Tottenham, geen Rangers, Chelsea, Top Palace. geen Arsenal. Op een gegeven moment, ik zie het wel te sham, want ik denk, we zien het vooral in het centrum. Ik denk, ben je in de buurt en dan zit je eens op Google Maps en Emirates Stadium, Arsenal is dan het dichtst bij. Ik denk, ja, dat is misschien, maar dat is dan echt weer 4 kilometer. Staat er En voor dan, niks. ja, uiteindelijk, Jongens, we zijn rond daar. ik jer het. Ja, De stellingen. En we beginnen met Roelof. Ja. Roelof, Ja. ik ben positief verrast door Heerenveen. Ja. Geert, Uldrikes weer topscorer van Cambuur. Nee. Andor, de Big Ben of toch liever een wedstrijd van Arsenal, Chelsea, Tottenham? Big Ben. Ik is volgende week beter op een uur presentering in dan hier. Ja, ik ben van alle maken tussen. Mooi. Van alle Mooi, gardens mooi, van. Etienne. Roelof, Ja. Como is voor Tom Haaien een sportieve verbetering. Ja. Serie B, hè? Ja, maar Serie ze staan op promoveren. Ja, oké, maar dat mag alleen Dus ik nog. in de vriend dat ze promoveren. Harken maar zijn bootje dikker promoveren. Ja. En dat mag al in maar nog. van Monis Vergadering heeft dat het niks wordt. Geert, ik ging graag naar de volgende kwartebaanwedstrijd op Natuurlies. Nou, liever niet hoor. Zo jammer dit. Andor. Hier Koen Costons, mooi die in mijn MVV, dan hier het voor Cambuur volle regen geweest. 100%. Oh, Ja, ja, Koentje. goedje Constans. En de laatste is voor Roelof. Daniel Karsbak is een enorme miscape. Nee. Nee, Maar je moet meidje matten, hè? Nee, Oei, ja. oei, oei. Hij Hij moet alles mag is hem maar. Ja, op alles- Saroui. Ja. Ja, maar goed, toch zei Roelof van... Heerenveen maakt een goede indruk op mij. Want hoe is er van tevoren net al te volle verdu zien? Maar laat het nou aan mij dat hij naar luisteren kan of... Litteke, hij is hier wel even oornemen. Het wordt iets Jereveen had hij positief verrast. Ja. Ja. Ja, dat is, toch eigenlijk, dat is toch hetzelfde als een goede indruk, of net? Ben ik Nou wel ja, gek? ik ben nog steeds enthousiast over de kwaliteit van de ploeg van Kees van Wonderen. Ik vind als de eerste overspelers altijd fit binnen, dan kiezen mij dan in de top 6 van Nederland. Maar ja, Kies de top 4 zelfs maar ja, opvallen. Ja, bekend, het hele verhaal. Waarbij ik zijn heeft naar de top 4 is waarschijnlijk niet haalbaar vanwege Ajax. Maar ik zoals Saroui valt al vlot, dus dan wordt het al minder. Maar ik vind PEC Zwolle net zo'n bijzondere ploeg. Die hebben heel leuke spelers, maar daar houd ik wel op. Dus ik wie enigszins verrast dat ze zelf onder de bal goed spelen, maar verbaast me net. En aan de andere kant, je zien gewoon 8 winnen, maat. Nee, dat was er net. Dus dat is natuurlijk Nee, maar ook wel ik ben naar Zwolle te rijden, ik Ja. zit in de auto en ik dacht van, nou ja, ik weet het niet. Ik hier net z'n volle verdu zien. Echt wie net. Zo vaak wint Jereveen daar net bij Zwolle. En ze hebben natuurlijk een dramatisch trainingskamp achter de rug. Ja. Maar jongens die er eigenlijk helemaal geen zin in hier, is daar letterlijk heel verrooid. Totaal verzoekt er. Ja. Tegelen. Dus ik denk, nou ja, wat moet dit worden? Maar ik wie wel positief verrast. En omdat Jereveen die domineerde, ze dicteerden, ze voetbalden gewoon beter. En ze hebben natuurlijk een ontzettend soort kansen gekregen. Ja. Allemachtig. Maar Maar ze- iets op een peel, Luc Brouwers op een peel. Maar als ze net voetballen, maar het zien een ploeg als Volendam dat maar Tiemann in de goal zit en Vitesse biedt ik wel redelijk verdedigen. Dan zo PEC Zwolle is een voetballende ploeg. Nou, dan kun Jereveen die voetbalt daar makkelijk onderuit. Dus ja, het verbaast mij dan niet net echt dat ze volle beter binnen. Nee. Nee. Maar toch, al die kansen en de gingen uiteindelijk maar de hand nog dichtkniepen. Laten we eerst even jaren naar Luc Brouwers, jongens. Luc Brouwers is altijd leuk om te interviewen. Ja. Na een wedstrijd Klopt. had hij een beetje Ik chagrijnig. heb het idee dat ze altijd gewoon Luc Brouwers pakken. Nou, misschien wel wat ik het wan. Ik vind Luc Brouwers leuk. Gewoon elke wedstrijd Luc Brouwers. Ja, nou ja, even jaren wat Luc ervan zei. Ja, als je dan denk ik puur kijkt naar de kansen die wij hebben gecreëerd, dan mogen we blij zijn. Maar als je het vervolgens gaat hebben over hoe je ermee om bent gegaan, dan denk ik dat het huilen met de pet op is. Geef me de tijd en ik noem me zo 10 op. Huilen met de pet op. Ja, breng mij bij het volgende, jongens. Is Pelle van Amersfoort nog langer te handhaven dan als eerste spits? Maar ja, zolang Kalsbak of net zelf in shit of goed all uit en Nico Liescu nog altijd net fit is, ja, dan is Van Amersfoort, die speelt komend weekend weer, hè. Ga er maar vanuit. Ja, want Nicolescu is blessure. Je hebt natuurlijk een beetje een mysterieuze Ja, wat blessure. is dat precies? Ja, buikspier, maar blessure. en Hij dan, hij met misschien wel onder het mes. nou Dan ja. ben je hem nog langer kwijt. Dan mooi. In dat geval moet Karlsbak natuurlijk net verhierd worden. Nee, van zijn eigen ontwikkeling zou dat wel beter wijzen, denk ik. Dus ja, dat is wel echt, dat lijkt me wel een lastige kaart. Want wat doe je nou? Want die ene is net fit genoeg, de oren is net echt een spits, maar nou, voldoet wel aardig. En de oren had de meeste potentie en het meeste yieldkosten. Maar nog eventjes, want dat bedoelt bij de meeste potentie bedoelt toch nog altijd Karlsbak. Ja. Ja, want door zou dus
En correct me if I'm wrong, Roelof. Hè? Nee, Maar dat is Engels. ja, Ah, mooi. Dat Daniel Karlsbak is geen miskoop. nou, nog geen miskoop. Hoeveel het had Karlsbak nog? Nou ja, hij is nog steeds 20. En ik vind jongens die van die leeftijd binnen, die maaien even de tiet aan. Vind ik ook. Dus, Maar nou ja, ik denk nog oorlog hier. Maar het is nog oorlog hier geduld hebben met Karlsbak. Ja, En dan pas kun je zeggen als het een miskoop Ja. is. vind En ik in die oorlier zei ze al, moet hij eigenlijk ergens oors voetballen. Nou ja, het meest ideaal is natuurlijk, maar ik denk het dan van de blessure van Nicolescu bijvoorbeeld al, maar dat hij komende jaar hier verhiet wordt, zodat hij speelminuten krijgt. En dat hij dan weer rondkomt en dan het duel onder een keer met bijvoorbeeld Nicolescu, of misschien nog mooi van Amersfoort, om u te meiden waar de eerste spits wordt. Maar dan kiest er wat meer vertrouwen in aan, dan maakt hij doelpunt. Nou ja, dat had de spits nodig. Ja. En Maar wat je misschien ook net zei, dan, we moeten gewoon Karlsbak gewoon 4 wedstrijden lang van nou al Nee. te beginnen in Excelsior gewoon in de punt van overzetten. En we jouwen hem 4 wedstrijden lang ik vind dat vertrouwen. risico te groot bij hem. Maar dat kist toch echt wel? Waarom zou hij dat net kennen? Vertrouwen doet een boel met een mens. Ja. Nou ja, sluit ik natuurlijk, maar ik denk net dat het gebeurt. Nee. Ik denk dat Nee. we nog te licht Nee. vinden. Maar het Jereveen dan een spitsenprobleem eigenlijk? Ja. Ja, dat vind je dan het spitsprobleem. Ja? Ja. Maar dat hing er natuurlijk wel af van die blessure van Nicolescu. Had hij inderdaad onder het mes mat, ja, dan had Jereveen een spitsprobleem. Ja, hij heeft natuurlijk een vreselijke blessure, behalve als Moldavië voetballert. Dan is hij er weer. Dan is hij er weer. Suggestief. Nee, dat is net suggestief. Pak Jawel. de statistiekjes, pak de boekjes er maar bij. Ja, maar goed, toen wie die op een Vromwaai en toen, ja. Weet je, als je maar je land van het eerst van een Europees toernooi pleetsinnen, dan zit je misschien in je stapje verder. Weer spuiten erin en... Dan heb je Ja. iets meer risico. Oké. Niet zo heel raar. Nee, oké. Maar goed, Jereveen heeft dus een spitsenprobleem. En wat kunnen we daar ontwan? Nou, je had mogelijk een spitsprobleem als de blessure van Nicolescu. Maar Jilt is het denk ik net om een nijspits te hebben. En Nee, dat nou ja, Jilt zo- van Haaien zal daar echt net verbroekt worden. Nee, maar ze had 3 spitsen, dus ik neem net onder dat ze zo gauw denken van we hebben hier nog een nieuwe spits. Nee, maar dan zou Karlsbak weer verhieren kennen. Ja. Ja, Net logisch, dat maar- is dus een beetje... de komende transferperiode kan nog wel eens wat druk worden. Want de kans dat Haaien voortkeert naar Como is heel groot. Maar dan willen ze ik vervangen van onloeken. Nou ja, dan is nog de vraag of ze een linker verdediger of een linksback onloeken kennen. En dan is de vraag, hoe komt het nou correct maar een Karlsbak die Wolf net verhieren gaan en maar een Nicolescu of die Wolf net fit is. Geert van Beek misschien toch nog naar Japan. Ik denk het eerlijk zo net. Tahiri. Ja, maar ik denk dat hier nou net meer voortgeeft als Haaien voortgeeft. Want die speelt min of meer op dezelfde plek. Dus ik denk dat die wel bloot. Ja. Nou ja, goed. Jereveen die spelen in elk geval een hele rare wedstrijd. Ze staan de lieke neer te hoorn. Maar je wil het misschien jou of net, jongens. Maar die wedstrijd is klaar. En ik sta er op het veld bij PEC Zwolle. En ik denk, ik wil toch even zien. Want ja, Andries Nop, het ging natuurlijk gigantisch de fout in. Hè? Oh, is er Polletje van Van Breukelen. Het polletje van Van Breukelen. is er even naar daar doen? Nou ja, je wil het misschien net jou. De Theo Maas Je formatie? wil het misschien net jou. Zo. Maar ik heb vregen aan Johnny Jansen of ik het polletje meenemen mag. Dit is het polletje. Nee. Ja, dit is het polletje. Polletje van Noppert. Je mag wel even vielen. Dit is Oh, het ja. polletje van Andries. Ja, Dit is, dit mag weer een oorlog. Ja, toch? Ja, dat is mooi. Dit gaat de geschiedenisboek. Maar dat Dit mocht van gaat- Johnny. dat mocht van Johnny. Maar hij zei wel, houd het stil. We praten er niet over. Nee, maar wie is op die wat mij? hij staat Oh, eruit ja, kringen. Hij ja, staat er ja, wat ja, iets ja. Nou ja, komt van de met de hand. En toen heb ik vregen, ja, met de voet gewoon er wat uithellen. Beetje mooi. koffelie. Ja, dit is dus, ja, nou ja, goed. Ik heb het wel Je voorzichtig zit inderdaad wat een verhegentje in. Ik viel hem eigenlijk. Ja, maar hij kon er net zo vol onder van, hè, Het Andries. roept ik naar Noppert. Nee, maar het roekt echt, nou, het roekt lekker. Het roept echt naar gas. Oh, ja, maar het is echt gas. Noppert reageren weer als een Ja, kerel. hè? keurig. Ja. Hoppa. Ja, Klaar. Kan ja maar hij gebeuren. kon er toch Ja. echt helemaal niks van bij, Nee, jongens. nee. Het zit heel lullig Nee, je uit. kist niks Nou, van. Het zit er ongelooflijk knullig en lullig uit, maar je kist niks van. Hij redt zeker in de laatste minuut. Want die Dat bedoel ik maar. Hij is wel wel goed momenteel, hè? Ja. Al ietsje werd trouwens. Dus Ja. dat is wel mooi. Ja, goed. Dus, ja, Niks aan de hand. maar een beetje keeper zit die Maar bal wat er doen even wij voor. mooi dit polletje? Ja. Ja, wat kunnen we dit met Dat wij, jongens? Nou, kunnen we ik denk, dit ek als een soort nog voor een goed doel veilen of zo. Dat het nog een Ja, procent ik vind Dit dat levert wel wat op. Ja, maar we hield of het in. Nou ja, wij Wij- net, maar Nou ja, Een goed doel. Een goed doel. Dat was een goed doel. Maar Nou, Rudolf dat denkt ben wij altijd in ik. eerste instantie aan Dat hemzelf. ben wij ik. Nou goed, laten we daar nog even We een we even nog nooit, komen hè. erop rond. Ja, ik wil even We komen erop een even op. Want beetje we zeggen niet kijk Luc Brouwers. En die was chagrijnig. Maar wist je ook waar het echt chagrijnig was? Ik heb geen idee. Johnny Jansen. Ja. Johnny Jansen. Wie die ik Jansen. zag Johnny, ik Ja, zag Johnny Jansen was chagrijnig. Die- Nou, even hier. Maar dat Johnny ben je Jansen. Ach nee joh. Eerst staat 3 minuten voor tijd, staat 2-1 voor, hè? En dan als je kijkt naar hoe we die goal weggeven.
En dan met name de vrije trap. En hoe makkelijk ze daar eventjes kunnen voetballen. Een bal tussendoor spelen. En hij staat alleen voor de keeper. In die fase, dan moet je ten koste van alles, moet je die overwinning binnenhalen. Maar Johnny, Heerenveen heeft wel 20 kansen kregen. Ah, maar jij bent het tel kwijt. Maar hebben zeker, ja, tuurlijk, maar dat begrijp ik heel goed. Weet je, zo, als je me morgen weer vraagt, dan zou ik zeggen, nou, mooi puntje. Maar nu heb ik de balen ervan. Hij baalt. Ja. Achtige reactie. Nee, maar ja, dat is Dat natuurlijk... laatste weer wel realistisch. Ja, Ja. Maar- hij is ook wel realistisch. Hij is wel realistisch. Maar maar- ik kan hem wel voorstellen, als het zo makkelijk voor jou is, dan denk je Dan ben je 2 weg, punten ja. in de pocket. Ja. En jongen, als er 2 punten in de pocket zitten, over een weekend lult er net mee met Maar hoe je- dat er staan komt. Dan Dat heeft is ook ze. weer een moment dat die jongen dat ze 3 punten in de pocket in. Dat vind je toch... Nou ja, tot die goal van Nunnely is hier met 2 voor. Ja, wel, maar net in de pocket suggereert dat het... nou, die 3 punten die hebben wel binnen... tuurlijk. hebben wel binnen, Hij dat is klaar. constateert toch, hij constateert dus duidelijk iets Ja. bij zijn elftal. Als hij nou een beetje scherper is, Ja. dan wordt dat geen goal. Nee, maar je bent ook geen brede look. Je bent naar die hele wedstrijd zien en dan wie het misschien je Dat 20, maar wel de Santje verslagjouwer in kwestie, Ja. die 20 kansen hier. Ja. 20. Liet hij de tel een beetje kwijt weg, maar wie er wel een heel Ja, goal. het wie wie er heel soort, het wie net heel volle minder, hè? Dat Nee. is net normaal. Nee, die echt een heel soort... Als Maar de, ik vond Heerenveen echt leuk voetballen. Ja. Echt leuk. Nou, Maar goed, genoeg jongens, Heerenveen. dat is toch mooi? Daar gaat het toch ik om? Ja, maar ik heb een toch- hele leuke wedstrijd. En dan krijg je vrees in Excelsior Ik jij het gewoon daar. Ja, maar ik ben mijn stem nog nog ook steeds een beetje Ja, hees. Ja. ja, sorry. Komt Ja. dat van Arnes of komt dat van Fjouwen in de Kjeld in Nijlame? Nou, ik kan net ontkennen dat dat misschien ook wel een rol speelt. Nee, maar het komt vooral door de wedstrijd. Oh ja. Want er gebeurde safvolle. En het mooie is altijd van, kom eens van Heerenveen. Nou, die gaat er dan net in. Geliek naar de orenkant. Kom eens van Zwolle. Die gaat er ook net in. Dan geliek we naar Heerenveen. Ja, zo blow je natuurlijk constant 3, 4 of 4 octaven Een heen. rollercoaster Hè? weer. Maar goed, stel je voor, Ja. je bent voetballer. Stel je voor, je bent voetballer. Je zit er 4 uren in de bus. En dan begint de wedstrijd. En dan sta je met 4 minuten met 3-0 achter. Hoe zou dat vielen? Liket Sassi, ik begreep Koen Kostons wel. Ja, Dat hij al een week voor de wedstrijd in Cambuur zijn had. Ik ging naar Paderborn. Ik ging voort. Want ja, Daar zit hij nog langer in de bus trouwens, maar... maar dan had hij wel een mooie competitie. Ze moesten Ja. zijn Preußen Münster, hè, de Zo. tegenstander van Cambuur. Kijk even net nooit zien. Hier, waar even wel maar natuurlijk. Hey, maar daar hebben we Roelof voor. Ja, wel daar even. hebben we Die al komt voor. erop waarom. Volgens Ja, mij die ko- spelen ze het in Preußen Münster Ja. in de competitie. Met Koen Kostons bij Paderborn. Maar goed, Maar goed. Geannuleerd, zeg ik hier. Gaan we annuleerd. Oh. Ja, weet ik niet waarom. Zie je dat even op? Bel je oors eventjes, Roelof. Ga even de studio uit, bel je even. Nee, daar heb ik geen zin in. Ga er even uit. Maar goed, Begin weer net zo goed van MVV. nou, dat mogen we toch stellen, toch? Nee, precies. Hè, je zit er 4 uur in de bus, wat ik zei. En dan, ja. voordat je de regen hebt, Net keert, wel, is ja, het net gewoon wel. met 3-0 voor. Je weet net, er wist net wat Jos. Er kist het wel in dat elke verslagjouwer het dat wel minuten en dan zit eigenlijk nog een beetje in de oergangsfase van, nou ja, wat opstelling is, hoe zit het en hoe zit het eruit en ik ben benijd. En toen Waar ben je er vol, waar ben je er net, Ja, ben je er nog wat blessures? Ben er nog, staan ze nog apart, misschien staat het wat oor, nou dat soort dingen. Eerst even gauw veel door en toen leid je er alleen. Ja. Je moest wel heel snel Ja, opletten. het was echt een geweldige een pikstad. Laten we even jaren naar je trainer Henk de Jong, hoe de wedstrijd Cambuur MVV. Ja, mooi. Mooie wedstrijd. Ik kon net helemaal volhouden, maar herinner ik niks. Hè. Het is heel jong, wat ik steeds al zei. Maar ik heb heel leuke dingen. Ik kan op een gegeven moment, ik zei zo'n 0 staan. Maar zij ben een goed voetballende ploeg. Ze verliezen haast niks dik. Nooit 4 goals in. Nou, daar heb ik knap die in. 3 doelpunten, nou, het was, ja, de tweede vol in de 11e minuut, maar het is eigenlijk een 3 in 10 minuten. Ongekend, hè? Ja, ik werd net iets verrast. Hè, kijk, zijn jongens zijn we maar het trainingskamp voor Silvery. En dan hebben we misschien wel jullie profijt van, hè, tot aan het einde van het seizoen. Hè, als dit doorst. Ja. Ja, Ulrike is ook weer belangrijk trouwens met 2 doelpunten. 2 doelpunten. Maar dat Ja. zou je dus van hij helpt Milan Smit niet Nou, meer in? nee, dat denk ik net. Want Milan, het is wel wonderbaarlijk, hè? Dat scoort 4 keer in de topscorer scoort net. Dat was wel opvallend. Of Ja, net? ja. Ja. Nou ja, hij kan nog wel topscorer worden, want het is tenslotte stelling, weet wel waarom komen maar. Hij mist de volle kansen, vind ik. Ja, hij miste ik nog wel eens wat. Ja, want hij hier in de tweede helft ook nog een hele mooie neer, die hier direct wel in mochten. Hij hier een volley in de eerste helft die er wel in mochten hier, dus het hier had ik nog wel wat meer kennen. Ja. Maar als je, de Hij vraag komt is, wel wat meer ter ontwikkeling, hè? Want hij had heel, het moest heel vier waar komen. interviewd en hij is fleurig en ik weet nou ik maar waar die verkering had. Dus dat komt wel goed. Oh ja, nou, maar waar had hij verkeerd? nou, Dit willen we al je graag weten. Dit is juice. Zo. Dit is Jules, Kom maar in, jongens. Geert. Maar ik ben er al via achterkomen, via een collega hier op het werk. Ik zal haar naam maar net nemen, maar die heeft mij verteld dat Robert Sildrikes
verkering had met een dochter van Sietse Heima. Van Sietse Heima. De muzikant. Dat is ook een muzikant, ja. Van Dit zijn Pigmeat. zijn broers, Van maar- Pigmeat? Pigmeat, Alsjeblieft. die. De I zoon- saw the light. Ja. Dat zong hij zeker. Maar die Heb ik Ja, het? maar die, Had ik het. hoe noem je Met die? de met de kuttepiel. kuttepiel, ja. Ja, zeker, met de kuttepiel. Ja. Nou ja, dat heb ik het. Oké. En ja, dan kiest maar weer zien. Dan zegt het ook om collega Faber. Het leeft toch op. Als Het je leeft een toch op. relatie Het leeft- hebt. 100%. Voordat je het weet, dan zit Mooi. daar Ulrike Zaasnek in Londen, bij de Precies. Tower Bridge. Ja. Ja, dat Kom, zou samen zou kennen. kennen. Ja. Dat die alle voetbalwedstrijden dan een voorbij lid vanwege de leefde, jongens. Zij is het. Trouwens, komt Issa Kalon nog weer waarom bij Cambuur? Hij is al waarom. Ja, hij wel. traint mooi. Ja, En hij ook traint de vraag mooi. natuurlijk, krijgt hij ook een contract? Daar ging ik net vanuit, want hij wil graag naar het boetenlaan. En Komt hij direct wel uit China? ja, maar hij wil nog wel naar het Met boetenlaan. een wel aardig voldienen. Ja, maar Ja, precies. godsgruwelijk, zo hield hij die even in. Ja, dat is En net Geert, normaal. Doe wist hoe volle. Ja, hij verzinnen daar, heb ik mij vertellen, €17.000 netto in de week. En dan komen er wat premies doorheen Met prikken erop. Hij komt over 1 miljoen in in een nier. ja, in Nier. Ja, Maar waarom is hij dan weer waarom? Dat is natuurlijk lekker blauwe. ja zo niet denken. Maar ja, je bent ook oorlog hier van je bandje en van je vriendinnen verwijderen. Ik beriep hem al. Oh, dat ik hij heb dat, rondkomt. voor dat bedrag heb ik dat er wel verroerd. Ja, toch? Maar Hij, hij, op mijn leeftijd zo niet zeggen, ik ben wel draaien hier voor je. Geert Keulen. hij had de oorlog hier zitten, dus hij had goed verzinnen. En Goed in. ja, hij wil nou iets dichterbij. En Sjen dat hij nog een keer een klap bij te kennen. Maar hij traint eerst mooi bij Cambuur. En Ja. maar mocht hij nou ook geen club krijgen, zou het dan samen zijn wijze kunnen dat hij misschien het seizoen oormaakt bij Cambuur? Zeg nooit, ze is er dan in een voetbal verhaald, maar ik verwacht je net. Want Cambuur had ik maar een heel iets beetje yield. En wat het yield eigenlijk broeken van wat oors, namelijk een rechtsback. Dus Calon, tuurlijk, het is een boetenkans, maar er komen echt wel clubs van Calon. Ik leer net dat er Nee, er zonder komen wel clubs. clubs voor. Ja. Komen wel Dat zijn maar een beetje yield, maar je kunt natuurlijk meer yield verdienen als je het goed doet in het bekertoernooi. Ja, zeker. En komen de tongetje, dan spelen ze het in Hercules, de reuzendoder, de amateurs, de ploeg heeft niet Ajax uitskekelen. En aan de telefoon is, als het goed is, nu Pepijn Vonk, de doelman van Hercules. Dag Pepijn. Dag, goeiedag. Goeiedag. Nou ja, de grote vraag is natuurlijk, ga jij aankomende donderdag de 0 houden? Ja, dat is wel de bedoeling. Ja, want de wordt, kwartfinale longt. Precies, ja. Nee, dat is wel het doel natuurlijk om voor die kwartfinale te gaan. Maar ja, goed, het wordt opnieuw een lastige wedstrijd voor ons. Dat mogen duidelijk zijn. Ja, een lastige wedstrijd. Dat denk ik ook. Dat denk ik, ja, eerlijk gezegd. Aan de andere kant, als je van Ajax kunt winnen, Ja. kan je ook van En Cambuur terecht winnen. ook nog. Hè? Ja, Ja, dat zeggen ze allemaal. Hè, ja. Nou ja, met voetbal is alles mogelijk natuurlijk. Jullie Maar zijn de goed, favoriet. nou, dat zou ik niet zeggen. Oh. Waren jullie teleurgesteld toen Cambuur uit de koker kwam? Nee, niet teleurgesteld. Ja, goed, je hoopt, eerlijk gezegd, je hoopt wel op echt een Feyenoord uit of een PSV uit. Maar goed, Cambuur is ook gewoon een profclub. En het is gewoon mooi om weer tegen zo'n team te spelen. En dat moeten jullie doen Ja, op moet het ook. altijd gezellige Zoudenballer, Pepijn. Ja, dat is wel een teleurstelling. We hadden wel gehoopt dat FC Utrecht ook een beetje inzag dat het voor die stad en voor de club, voor het Utrechts voetbal ook mooi kan zijn om een volle galgenwaard te hebben. Maar goed, ja, nu wordt het voor 1100 man op Zoudenbach. Vorig jaar tegen NAC hebben we hetzelfde meegemaakt. Dus op zich, het is niks mis mee, maar het had nog mooier kunnen zijn. Ja, dat had in de Galgenwaard moeten plaatsvinden natuurlijk. Ja, dat vinden wij Ja. ook. maar leeft de wedstrijd al een beetje, Pepijn, bij jullie? Nou ja, zeker. Ja, de plaatselijke Maar ik bakker die maak heeft ook al slagroomtaarten gemaakt met jullie logo erop. Nou, dat weet ik Cambuur niet. Maar gaat goed, eraan. er zijn weer sjaaltjes gemaakt voor de club en dat soort dingen. Dus nee, het leeft zeker. Leeft zo'n wedstrijd nou meer dan bijvoorbeeld afgelopen zaterdag, de stadsderby tegen Kampong? Nou, dat leeft ook al, moet ik zeggen. Ja, dat is wel... eigenlijk, ja, Hercules heeft niet superveel door de week, vaak niet heel veel supporters. Bij grote wedstrijden zijn er wel veel mensen, maar zo'n wedstrijd als gisteren met Utrechtse derby, dat gaat wel echt leven. Ja. Dat vond ik wel opvallend. Nou, want jullie hebben nou voor de beker uitgeschakeld Berkum, volgens mij, ACV uit Assen, Scheveningen en Ajax. En nu straks tegen Cambuur. Hebben jullie al penalties geoefend? Nou, we oefenen best vaak op penalties, dus we hebben op penalties geoefend. Maar weet jij de favoriete hoek van Milan Smit? Milan Smit. Nou, dat moet ik nog even induiken, moet ik heel eerlijk Ja, zeggen. wie is Milan Ja, Smit? hè? ken je hem? Nou, ik heb die naam wel langsgekomen. Ja. Maar één ik heb voordeel, Milan Smit weet het zelf ook ken ik niet wel. hoor, Pepijn. Nee, ja, precies. Ja. Ik denk dat, goed, we blijven amateurs. Dus de onderschatting zou natuurlijk wel minder zijn naar Ajax. Maar misschien denken ze toch in hun achterhoofd nog een beetje van... Het is maar de nummer 11 of 10 van de derde divisie. Daar moeten wij nog steeds een beetje op hopen. Ja. Nou ja, na de overwinning op Ajax was na 12 uur de bier op, had ik gelezen.
De wedstrijd begint om 9 uur, Ja. dacht ik. Ja. Dus is afgelopen 11:15, verlenging, 11:15, strafschoppen, 11:30. Ja. Hoe laat is het bier nu op? Ja. Ja, hopelijk. Dus vorige keer was de wedstrijd om 7 uur, nu om 9 uur. Dus om 2 uur het bier op is, dan hebben we een goed resultaat gehad. Zo is het. Nou, Pepijn, jongen, dankjewel. Heel veel succes aankomende donderdag. Heb je trouwens al wel ingezet op Unibet? Kan je veel geld mee Nee, dat mag verdienen? niet, hè. Dat mag nee. niet. Nee, maar je vrienden misschien? Ja, volgens mij is de odd zeg maar, is een stuk minder sterk dan tegen Ajax. Dus ik weet niet of het zo lucratief is als een maand geleden. Oké. Nou, in ieder geval... Jij En wie wordt de kampioen in de derde divisie? Moet Harkema's Boys zeggen dan natuurlijk, of niet? Ja, kijk. Jij hebt je goed Nee, ingelezen. maar nu even objectief gewoon. Wat is de beste ploeg waar je tegen gespeeld hebt? Ik denk Sparta Nijkerk eigenlijk. Die zijn de laatste weken, volgens mij hebben die 5, 6 wedstrijden bij gewonnen. Ja, die Die is zijn er goed. goed voor. Oké. Nou ja, we gaan het pak allemaal me even meemaken, mee. jongens. Aankomende donderdag. Heel veel succes, Pepijn. Tegen Cambuur voor de Dankjewel. beker. Dankjewel. Voor een Succes plek nog. in de kwartfinale. Dankjewel. Dankjewel. Hey Roelof, hoe belangrijk is Tom Haaien eigenlijk voor Heerenveen? Ja, best wel. Ik vind het wel een van de belangrijkste spelers. Categorie Noppert, Sarawi, Van Beek. En dan krijgt er onder Haaien, denk ik, eigenlijk. Ja, dus het zou wel een aderlating wezen. Als hij naar Maar Como hij tageert. is toch? Ja, die kans is groot. Ik bedoel, Heerenveen en Como moeten er nog uitkomen. Heerenveen misschien alle gedacht een bod kregen te hebben van zo'n €100.000. Dat is al verhegen, volgens mij. Oké. Volgens mij is het dan naar 1 miljoen. Ja? Nou ja, naar 1 miljoen. Ik zoek 1 miljoen altijd van. Ja, dan moet hij... Maar Nou ja, zo'n je vooral omdat zo'n het contract ton al echt eind. net van. Ja, precies. Nee. Zo- want je hebt zo'n ton ongeveer Nou. van betellen. Zijn contract in door Riel hier is Tom Haaien vervangbaar, moet je dan afvregen? Is Tom Haaien vervangbaar? Dat moet je je afvregen. Oh, ja. Ja. Nou ja, dat zei Ferry de Haan. Het hing het er voor u zich heel bot vanaf wat we waarom krijgen. Dus als Tom Haaien van zo'n ton of 1 miljoen of misschien wel 1,2 fondkit, kun je dan in een kwartier wel een vervanger van hem vinden. Je kan niks is het. Tahiri is er ik nog. Het middenveld Tahiri in plaats van Haaien, Mooi Olsen en Brouwers. Tahiri speelt ouder dan wie kan ik weer. Ook niet zoveel mis mee. Het is wel iets meer de postbode, hè, Tahiri vind ik, dan Haaien. Hij had een wat betere paas, vind ik, wat meer de bal naar voren daar. Ja, maar correct, het is zo van Tom Haaien is wel een aderlating. Die komt direct achter Sarawi. En Nee, dan vergelijkt ja. het hem al met Tahiri. Ja, maar ik vind Tahiri wel een goede voetballer. En ik vind Haaien wel een treetje beter. Maar Heerenveen net op zoek naar een vervanger. Echt een goede Ja, vervanger maar voor Tom Haaien. dat is ik wel. Ja. Dus ik hoop een beetje dat zie je in de categorie Ringo Meerveld van Willem II, Janosek van NAC Breda, zulke soort mannen. Ik hoop een beetje dat ze in die categorie joggen. Want dan ben je jonge 20ers is maar. Of die jongen van Roda. Die middenvelder. Walid Ulcik. Ulcik. Ja, maar die is niet Die net is de hier betelling. van Volendam. Ja. Dus, Oké. Dus ik denk net dat hij de betelling is. En die hoort daar misschien nog wel. Nee, en hij zit bij AZ ook op het 12 plan. Is natuurlijk wel een onvallende middenvelder. Die jongen van Ajax. De Wit? Ja, Dani de Nee, Wit. maar die speelt de Rico weer. En de Wit is net de betelling voor Heerenveen. ja, je mag toch echt vooral naar types, ja. Want Heerenveen had mij Olson, mij Van Amersfoort, Brouwers, genoeg onvallende middenvelders. Ja, je maar mag echt echt een een... controlerende Dit is middenvelder. een hele oren Ja. type ik nog. Ja. Ik zoek hem weer iets midden. Een Nou. type Martin de Roon. Type met de rood. Ja? Ja. Nou, daar hebben we het natuurlijk heel vaak over gehad. Maar dat is Tom Haaien net, dat is Tahiri net. Ja, dat zou wel een type wijzen wat Heerenveen Broeken kent, toch? Dus misschien met je volle in zand type ziekje. En dat je de voetbal naast zit te kennen. Met Brouwers, met Olson, met Tahiri en eventueel Van Amersfoort. Dat, Hij had wel het voordeel dat hij daar beide wel had. Hij is wel een beetje die stofzoger en hij is sterk onder de bal en een goede paas. Dus ja, dat- maar ik vind bij Haaien toch altijd... hij stroept zijn mouwen wel op, maar het is echt een heel soort misbaar altijd net ken. En het leidt overal om, behalve om Tom Haaien zelf. professor nemen ze hem ook wel, hè? Ja, het is net iemand die het, zoals Maarten Droon, maar die het altijd gewoon maar git en nou ja, net altijd met alle En gebaren. sympathie gewoon eens een vragen Ja, en vindt het net precies. zeurt. Ja, Nee. ja. Ze had trouwens liekspelen, hè? Treien. Het is in Palermo, zeg ik, Como. Dus die een treid waar achter en 4 in de blessuretijd. Shane Nunnally. Nee, toen kwam nog de lukken. Moet Ja, je je toch Nunnally. voorstellen, Como Palermo, dat zit dus in het uiterste noorden in het Ja. uiterste zuiden, Ja. het Channelcore. Dan ben je ook even onderwijs. En die ging met de bus, hè? Ze ging met de bus. Ik denk net. Maar dat is Geert wel wat dus Italië-kenner. Como, mooi om jou. Hij heeft een geweldig plak uitzocht Ja, die dat is mooi. Haaien. Het Como is fantastisch. Het Como meer is een van de mooiste meren van Italië, vind ik. En de omjouwing daar is magisch. Magisch mooi. Doos zei Tom Haaien, Gewoon lekker dwalen. wegwezen. Wegwezen. Haaien. Wegwezen? Ja, wegwezen. Naar Como. Hup. Hup, lekker naar Como. Palermo zit er dus bij, maar Parma zit bovenop. Dat is ook een mooie stad, Parma. Had jij dat ooit in voetbal? Ja, zeker. Best Ik ben bij Ja,
Ja, ik kijk. Is het al direct bij? Ja, Ja, ik net weet het bij, wel maar erbij. als Als supporter als dan. supporter, ja. Oh, wij met winnen trommel. nog. Wij Wij winnen winnen journalist in ja. functie en Roelof hier een trommel. Je moest, Dat die de moesten eerste we rennen naar de eerste wedstrijd. buitenlandse wedstrijd volgens mij van Koos Vormsma. Oh ja. Dat We halen hem even terug. Ja, dat zou samen We halen hem even terug. Ja. En toen kregen we een roenleiding van Andy Houtkamp. En dan hebben we bij een geweldig Italiaans restaurant eten. Dat eigenlijk dicht weer. Alsjeblieft. Maar Ja. Andy die koe, die eigenaar. En die man, en hij koer die eigenaar. En wij toch, dat is klaar voor een prikkie. Maar we winnen al het boezeel wel kwijt. Ja, het hoofdprijs. Ik zie die in het uitvak en toen mochten we naar de wedstrijd net uit. Je ziet best wel een soort sportsfeer vinden wie in mei. Ik wel 400 man of zo. En dan zien we het uitvak en mochten we het uit. En op een gegeven moment mochten we eruit. En toen roenden de oren wat groepjes. Op een gegeven moment roende ik maar een groep van 50 man of zo. En toen zegen we om. Toen honderden van die Parma-hooligans achter ons. Oh, en Dooddraven? hardlopen is niet mijn sterkste punt, maar ik moest wel even. Ik weet nog dat ik ik wil Roest waarop? gewoon een beetje angstig. Nee, ik weet nog dat ik meer riem in heb van Atteringen is dan nou, dan ben ik een steekje en Dat toen meest het, joh. toen ik ook valt en toen weer kleer. Ja, dat is een van mijn angstigste team die ik als supporter meemaken heb. Ja, dat is toch wel een hooligan, hè? Hij wie je? Wie een hooligan? Wie is wel een hooligan? Ik heb wel, dat zie ik in de persbus. En dan kwam Stolen met zo'n groep Nieuwe Noord-figuren aan. Nieuw Noord is ook meteen alles over één kam gegooid Nou, hier. Jervin, die altijd visitekaartje weer al. Hoor. Hier, Ik vond het vroeger wel altijd echt mooi om op die tribune te zitten en dan Martens jongen en die liederen. Dat vond ik echt mooi. Vond ik En mooi. dan een riem in de hoorn. Voor Riem in de hand, ja. Voor het geval dat. Ja, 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 dat is nou ja, een boefje, dat is wel hoor, die zelfbescherming in dit Roelof. geval. Maar Roelof, nou heeft oude Allee. Freed nog even praat met Ferry de Haan. Ja. Even heel kwart, even tussen terug. Laten we het aanzetten met Osama Saroui. Had er nou vol of geen contact geweest met Lille? Nou, hij zou het is heel lastig, want ik lees in verschillende media dat ze een bot in hebben, maar wij hier helemaal niks. We Wat zei het Ferry? nog Ferry in Haas uit, we hadden van geen enkele club nog wat jet. Toen nog kinderen dat kon, maar niks. Ontnota geen enkel concreet bod voor Saroui. Nee. Oké, Sven van Beek naar Japan. Gaat dat dan terug? Hij zei in december is er contact geweest met het kamp van Van Beek. Dat is het enige wat hij weet. Begin december. En van begin tot decemberonnauw is er nog geen enkele club of wat dan ik west van Sven van Beek. Oké, maar Van Beek zelf shot het wel zitten om Japan dat ik in. Ja, maar ik heb wel het idee dat Jervin Sven van Beek net zo gauw geen lid, ondanks... Oké, omdat het de onvier is sterk houden, dus liever net. Maar ja, goed. Nee, maar alles is betaalbaar natuurlijk. Zo simpel is het. Dat zijn natuurlijk net letterlijk, maar dat is wel zo. Ik vind Haaien beter vervangbaar als Sven van Ja. Beek. Ik kijk. Kijk, 100%. Ik Ik was zo. Ja. Ik denk dat ze... Nou, ik denk net, van mijn gevoel gaat hij net. Maar ja, als dat Kyoto of wat voor club dan uiteindelijk straks wel... En Van Beek had ik Goed nog bedacht. in het contract. Nee, rit nog Oorlog. terug. Rit nog terug. Maar... Zoek ze in een simmer. Ja, maar ze hebben het contract verlengd en een goede afspraak maken. In dit ze bedrag nemen ze net, maar dat hij van een gelimiteerde transfersom valt mij. In de simmer. Ja. Ja, dus ze Ja, kunnen dat nou is nog nou vregen net, wat ze toch? willen. Ja. Maar nou is nog vregen wat ze willen, maar in de simmer. Zoek ze lekker in de simmer geen litten, toch? Ja, hij is te belangrijk, net als mij. Ja. En Tahiri, maar Tahiri wil voort als hij voort gaat. Er is interesse misschien van Vitesse en van RKC Waalwijk. Nou, ik dacht ging het ervan af van wat ze waarom krijgen in het. Dus als zij één of twee goede spelers onloeken kunnen in de tussentijd, dan mij Tahiri waarschijnlijk wel voort. Maar ik achterkans heel iets dat hij gaat. Oké, het is Als- wel een als- echte als hij definitief- penalty specialist. Ja, hè? lekkere vrije penalty had hij. Hij kent dat, Hij- we hoeven er net doorheen te zitten. Nee, maar er zijn wel weinig die zo lang wachtjes kennen en dan de hoek kiezen. Dat vind ik altijd wel mooi om penalties nemen. Dat vind ik een penalty ik heel mooi. Die Italiaan die miste toen uiteindelijk op het EK. Die koer dat ik die hier toen voor iets van 80 penalties namen en alle 80 op uit de dezelfde Premier manier sketten. Maar op het EK sket hij toen mis. Maar die koer ik wachtje, boem. En dan laat ze Jorginho. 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 Precies, van Chelsea. Ja. Nee, maar dat kind hij je hoeft er net doorheen te zitten. Want hij gaat achter die bal stingen. En hij wacht het. En nou ik wie het... die Knap. keeper gaat gewoon naar links. En hij... dan zit ik hem naar de rechterhoeken, jongens. Trouwens, wat me opvalt. We hebben al hier een podcast mok, Roelof. Ja, het is serieus. Ik heb hier de Ander Faber mok nog. Dus Ja. die zit ander op. Maar we hebben al hier een eigen mok kregen. Ik kom correct bij mijn kluske. Ja. Mokvat. Ja, en dus? Nou, ik denk dat iemand besteld had. Dus de ziekeste schuld weer boeten die zelf. Ja. Ja? Het leidt dus weer on een oor. Het leidt net om die. Is net een Jan de Jonge maar jong verleden weekend? Nee. Nou ja, goed. Eén ding nog. Hoe jij er vindt. Want Ja. Vlienwieken zei het toch voor de grap. Vlienwieken zei het toch voor de grap. Want dat is natuurlijk een echte grappenmaker. maken. Als Saroui en Van Beek voortgaan en haaien, dan degradeert Jervin. Ah, wat lachen. Ja. Ja. Maar zit er een kern van waarheid in of net? Nou, nee, ik meen net serieus dat ze dan vol Nee, degraderen. dat is de grap. Ja, maar ik vind wel dat als die treien er net bij binnen, nou, dat scheelt een slok op een borrel. Ja, dat zul je niet in ontkennen. Nou, dan gaan ze richting het Rochterietje. Want qua punten scheelt het net zo vol, hè? Maar Nee, zeker niet. Nee. Dus ja, Ah, maar jongen, daar komt ook wat van waarom, met die alle drie. nee, tuurlijk. Nee, maar ik ken net niet dat die alle treien.
Dus allemaal een beetje koffiedik En kijken. dan waarheid. Zeiden, maar die speler die vorige week wel even neemt. Ja, heeft er wat opzocht? Ferry de Haan die zei, nee. Maar Ferry de Haan die zei wel dat zij echt concreet bij hem binnen. En dat de kans groot is dat hij komt. Hoe dan ik, hè. Dus net dat hij net afhankelijk is van het volgende van Sarawi. Maar ze willen het last capeje, maar daar is hij te duur voor. Dus het wordt dan echt wel een hierconstructie. En ik net maar een optie tot cape. Want ze kunnen hem gewoon net betalen. Nee. Oké, dan Cambuur. Geet daar nou wat voor? Weet je hem dat, jongens? Michael Breij bijvoorbeeld. Het jongen die scoort. Ja, Breij is goed voor het kennen. Breij is in bloedvorm. Ja. Hij is echt in bloedvorm. Is Hij onder het scoort- eind van dit seizoen transfervrij? Hij is dus als er nog een patiënt voor pak willen kennen, dan moet hij nou voor het. Ja. Het zou mij net verbazen dat er belangstelling komt voor Michael Breij. Nee. Ik denk net dat hij deze periode al voortjit. Ik bedoel, Breij heeft natuurlijk, hij zit als Saffel hier bij Cambuur en eigenlijk is dit het jaar waarin hij echt voor het eerst, altijd speelt. Ja, Want hij hij wie wie de altijd andere jaren jojo, Ja, bank, de jojo. basis, Ja. basis, ideale 12e man. En nou, er komen zelfs meer Er zit uit een het beetje in het polletje. polletje. Nee, Oh. zit hem hier in de pol. Dit is een Zwolse dit is, mier. Ja, deze meer. komt uit Zwolle. Ja, Wie niet gevaarlijk? laten we maar in, hè, voordat we werken doorkrijgen met de bistenbeschermingen. Zo. Ja. Maar ja, en Breij is het natuurlijk voor Cambuur een hartstikke goede voetballer. Maar ik vraag me af, als het een niveau hoger in de eredivisie, had hij dan Saffele tie-jacket on een Vitesse, on een RKC. Nou, ik denk wel aan een club in nood, zeg maar zeggen, die een middenvelder nodig heeft met dynamiek, dat hij daar wel eens in kan. Ja. Maar dan is de vraag of dat nou heel verstandig voor Michael Breij is. Ja. Wij Nevens zijn, ma- hij is een echte KKD-speler, hebben we hier wel Ja. zijn, waar hij zelf toen bij ziet. Ja, Maar- is toch eigenlijk zo? Denk, Nou ja, denk dat- ik qua niveau wel. denk- Maar hij heeft wil een heel zelf... soort energie, een soort drive. Hij brengt wel wat, hoor. Ja, hij brengt wel wat. Wel wat. Hij Ja. wil zelf graag naar het boetenloon. En ik denk, Ja. als ik hem hier gewoon dit hier bij Cambuur uitspelen en in de simmer ben je transfervrij. Dat is voor Cambuur natuurlijk wel wat minder. Maar dan kan hij gewoon kiezen waar het heen gaat. En dan kan hij een mooie loon Zit even niet mak op de mier, hoor. Oh jee. Grapje, Kind de camera even close nemen? Verder, Smit gaat ik net, denk ik. Die had, Nee? had het ik nog... Die had er maar Jelly Shellington, hè? Ja. Dus eigenlijk zei ze hem, jongens, alles bloods uit het is bij Cambuur. Dat gaat Nou niet ja, voor. dat is voor Cambuur op zichzelf niet net ongunstig. Zit er maar nog wel een rechtsback bij. Ik vind dat Marco Toll het uitstekend doet trouwens als rechtsback. Ja. Maar ja, de backup is Jonty van der Meer en dat is wat aan de krappe kant, denk ik. Ja. Dus Ze hebben Dat die... is wel een leuke trouwens. Ja, backup. Backup. Ja, voel mij ook. Oh, ja. ik denk wel eerder nog iemand die het Zo opvalt. bist Maar zo bist echt een grappenmaker. ja, ik ben zo'n grappen, man. Ja, dat is de grappen maken. Hij kent zo'n grappen. Roelof is de hooligan, maar dat is de grappen maken. Ja. Oh, ja. Ja. En dan, verder nog? Nou ja, Dingen- wat zoek ze? Geen Maar idee. Schaapman Ja. heeft hij natuurlijk een geweldige set uithalen, hè, die Henkie de Jong. Hij had er een nacht van wekkerlijn, had hij Jimmy zijn. Ik zei dat hinderdicht, er ben vroeger nachten met dan de Kaams nooit erbij, de kist verloor, die in vertekkoring is. En die weer nek fijn, zei hij die nacht. Ja. En ik ken dit goed. Wat een grap, hè? Ja, daar hebben we wel even Wat een wat grap. om. Maar dat is een gouden oplossing. Ja, want die bloot de komende weekend bloot Schaapman Ik zal die wel gewoon... vertellen, die Silla, linksbak. die Sekou Silla, die moet echt knokken straks om weer in de baas te komen. Let maar op, want hij A, kent jonkie voetballen, B, heeft hij goed inzicht, C, hij het lef en had ik hem zag voetballen, hij het onvallende impulsen. Maar hij zit Maar hij linksback. zit De vraag is verdediger, hè? natuurlijk, kan hij een beetje verdedigen? Jawel, hij het omdat hij een goed inzicht heeft. Het is een goede voetballer. Ja. Dus het is wel wat toek, want Henk de Jong had natuurlijk ook inzoen, Thomas Pol. Dat is het nog niet. Nee, want je die Thomas Polkaan erin. En nou is er prompt, die jongen die is zo enthousiast, maar het is zo druistig. Ja, jongens, Thomas Pol, de binnen Jim Lorenz aan deze tafel, die mag je gewoon nooit meer opstellen. Thomas Polletje? Thomas Polletje. Ja. Hij zit hier op tafel. Maar kunnen we misschien... Kunnen we ja. wel misschien al even een hifje, als we het ermee eens binnen, kunnen we een Pol houden? Een Pol. Wat slecht. Ja, ligt Maar me dat wel. Het is, ik vind het dan... Wie is de kiesrechter dit weekend? Graham Paul van Boekel. Graham Paul? Nee, Paul van Boekel. Of van Boekel. Nou, Wat slecht. Ik vind het wel... we zijn toe aan overdenkingen. Henk de Jong, nee? die denkt er dus... Ja, die shut dat zelf weg. En die is er dan al weekend mee on the gong. Ja. En die denkt er al... 12 weken in denkt hij er al... Nou, hoe kan Ja. ik dat oplossen? En die komt Ik met vind het zoiets. mooi. Dat is is wel echt een mooie mooi. feest. Hij die het hartstikke goed. Eén zomer magisch valio, weet ik ook wel. Maar die jongen kan wel voetballen. Is het misschien dat hij het Tim Pieters ken? En Tim Pieters?
Dat is natuurlijk de linksback van Hercules. Die heeft de ongeval- ja, student. Ja, die Dat is ik zei, Maar ja. kan die net van links, die jongen? Nee, ja, die kan van links. Ik heb Doet die geen idee, maar scoren, dat- die scorertje na is, kan hij van links. Ja. Oh, ja. Zie je de speler van Misschien- Hercules die we kennen? Ja, Nou ja, precies. Misschien behalve wisselen ze wel van... Pijn. van- Ja, ik ben Pepijn, weet je Ja, nou. oké. Pepijn ja, vond. Pepijn. En naar de onvieren. Ja, die is- Nathan. Oh ja. Ja. Want die kreeg ik bellen. Ja. Wie Goed. Wie niet? Oh, nou, let maar. Lang verhaal. Ja. Nee, vertel nou toch maar. Dan weet Ja, ik ben nou, onderscheid. Ja, we wonen eerst natuurlijk Tim Pieters in die Ja, besturing. maar die had het een beetje hegen de Ja, die bol, had hè, het- Team Pieters. Nou, Tim hier druk mijn studie. Ja, Dus die woont we hebben al eerst gestudeerd. Hij stond wel eens druk om in de studie. Nou, zullen we dat hier niet meer horen. Je lijkt Dus de daar moet- prioriteiten gauw ergens anders. Dat vond ik al in de studie. Ja, toch. net dan. Dus En Tim Pieters. Tim die zei, ik wil me even focussen op studie. Dus ik heb er even geen tijd voor. Nou, Oké. Maar gelukkig is op Pepijn wie toch hartstikke leuk. Pepijn is hartstikke volle leuk. buiten. Prima, En, man. nou ja, goed. Een grappenmaker, Hooligan. een hooligan en een studiebal. Ja. Dat is toch een mooie, Goed mooie stel. combi. Wat Jongens, stel. vrienden, hier wij een prijsvraag. Dan kun Ja. je winnen. Ja. Jereveen. Kaarten voor Jereveen in AZ. En dan moet je de slagzin Ja, ommatchen. daar ben ik sappenheid nou. De sportcast kan ik net missen. Puntje, puntje, puntje. Nou goed, de winnaar is, en dat is een Grunninger. Oh. Henk Veenstra, die komt uit Greensloon. Henkie. En die zei het van, de sportcast kan ik net missen. Ik bleef ervan zitten, al mat ik nodig pissen. Nou, Ja, maar dat riemt net. maar dat, ja, missen Dat en er pissen. missen en pissen. Dat ik denk er dat toch wel missen. Oh, ja. Henk zou je net mist in misschien grappen. Nee, Die zou je Henk best zou op je- tafel ja. kennen. Ja. Nou, Dit is een beetje het niveau, Henk. Gefeliciteerd, Henk. Henk, mooi jongen. Henk is Goed, ook jongen. verste jogger, dus die komt op tafel. Zeker, Ja. zeker. Henk, die moet nou lekker naar de wedstrijd Jereveen in AZ. Het is wel En een het die- wedstrijd. ja, het die mazzel. Jongen, wat leuk's wordt. Want meestal jouw kaarten voort van Almere City, Volendam, Dam. Cambuur, Jong AZ. Excelsior. Maar goed. Jereveen zit nou joggende. Ja. Maar ze willen heel graag de ontsluiting bij de subtop. Is dat wel realistisch? Ja. Ja? Keurig. Eens. Eens. Ik ben Eens. het er al lang mee eens. Ja, ik dat heb wel, hè? zeker. Zo, Maar goed, ja, dan moet je natuurlijk nog wel komende vreed, maar het is een Excelsior, dan moet je hè. wel snel litten. Hebben we al Wieterrekoer Kees van Wonderen? Nee, Oh, contractverlenging. Ja. ik denk dat komt hij nog op. Want daar had ik Kees van Wonderen en Ferry de Haan ook spitsen. En ik voel het wel opvallend, want ze zijn voor de winterstop van, nou, we gaan in de winterstop praten. Nou ja, winterstop is nou voorbij, maar ze hebben het een beetje uitsteld. Beide zijn van, nou, laten we het maar even opschilderen. Het is drok ik en transfers. Even voor de duidelijkheid, Roelof, want het contract van Wonderen rint nooit dit Ja. seizoen al. Ja. Hoe jongens van uitstel komt afstel. Dus het zal net april weer, zei Ferry de Haan. Maar ze zullen wel nog praten en wat uitgebreider. Ja, volgens mij binnen intenties beide wel positief. Maar ja, ik vind het nog moeilijk om het echt in te schatten, hè, of het er ook iets jaar. Deze periode lid toch wel zien dat Ferry de Haan net 2 petten op haar kent. Het vierste druk. Ja, net wat petten op, maar ik vind het wel maar niet in zitten. Maar het wel een. Het zou wel beter wijs denken als er een technisch manager of technisch directeur, geef het een naam. Dat is volle beter, want hij maar eerst maar eens een Bijkomst. keer op ziek naar je haatsponsor. Dat komt er nooit weer bij. Er is een dossiertje bijgekomen. Ja, we hebben die En hij dossiers had nog al lezen. wat want- dossiers, ja. Ja, dat wint de size of zo'n. Ja. Nou, dossier haatsponsor. Komt er Ja. nog in bij. Zo'n ton, wat Jules Ja. was nu terug. Ja, hè? Ja, ze begonnen maar onder die size binnen eindigen maar rond de zon in dat contract. Er is een reorganisatie gegaan, dus ja, die kunnen dan net meer zeggen van flikker al je meest minuten, maar we blijven hier even sponsoren, Nee, maar zo'n Nee, kon niet. maar dit zeggen ze wel een beetje onkom hè, bij Jereveen. Dat als Nutia ermee ophoren. Ja, dus dan hoop je maar dat ze daar al een beetje op in. Ik heb ook nog even vregen naar Sietse Bouwen bijvoorbeeld. Hè. Vroeger van GroenLeven en die had ik wel wat, sinds maar. En daar Wat had had die? hij? Ja, en die. Of hier. Ja, ik wel wat. Maar die, meer dan ik. Daar had hij letterlijk een peteer mee gewoon. Gewoon even, om Ferry. even om contact met elkaar te hebben. Ik hoop wel dat, zo, ik vind net dat Jereveen naar Tamat naar investeerders en dat ze de boeren op maten, maar sheiks zien, Saudi-Arabië, weet ik veel weer wat. Maar ik vind wel dat er in Friesland meer vermogende mensen die binnen best wel opsteen matten, of dat ze die ziekje matten om wat te stiepjen, om vroeger waren er bij Jereveen gruttere namen, gruttere sponsoren die daar hield tussen. De vroeger waren er sowieso 1200 sponsoren in de hoogtijd. Nou bent er volgens mij 400 ongeveer. Ja, de Dat OSSH, scheelt- ja. Ja, dus qua aantal is het volle minder. En dat is misschien niet meer realistisch in die tijd om weer om te gaan naar die 1200. Zeker net. Maar misschien in de provincie maar zeker zo'n keer opstaan. Ze van nou, zo'n club als Jereveen,
Maar we eens een keer wat yield in Ja. pompen. Maar nog even waarom op Kees van Wonderen. Want vinden wij eigenlijk dat Heerenveen het contract van Wonderen verlengen mag? Hij wil het maximale uit deze groep. Ja, dan weet ik dat, ik mag elke keer, ik stuur nou ik weer een interview met Kees van Wonderen in de Voetbal International. Ik ben toch altijd wel onder de indruk van hoe hij in het leven zit en wat voor tekst nou die daardoor afkeert. Ja, het is een bijzondere aardige man. Maar het is wel een verstandige man. Ja. Het is een man met een brede blik. Het is een man met een menselijke blik. Mijn humor. Hij heeft echt humor. Want, dat weet ik wel grappig. Ik was het interview naar Oudin van PEC Zwolle, die wedstrijd. En ik zei, wij staan op het hoofdveld. Want dan hebben we mooi jocht. En dan denk ik, nou ja, dan kunnen we daar wel even het interview van. Dus hij rent achter mijn jongen, handen in de boezem. Hij zei, nou, zal weer een klote interview worden. Maar dan begint het zelf ook te laatje. Dat is toch grappig. Ja. Nee, maar het is een kundige man. Maar ja, nogmaals de vraag. Hij wil het maximale uit deze groep. Ja. Vind ik moeilijk om ja of nee op te sissen. Dat vind ik echt wel moeilijk. Ja. Het had ik met Cleo. Het voetbal is wel goed. Nou, wisselend natuurlijk. Het is Zwolle weer goed. Ja, En wat je Vitesse en Volendam weet echt heel min. En daarvoor heen werd een goede Riegen. Nou ja, daarvoor We horen even een polletje. Nou, Ja, we jou hem terug. Oké. We beginnen bij hij. Andor. Verlengen ja of nee? Andor. Zeutje. Duurt wel heel lang. Nee. Nee. Roelof. Ja, Ja. wees de spin. Zomaar klein mooi. 100% ja. Ja. En Do waarin? Want dan hebben we het keer op 50-50 worden. Hè? Dan moeten Het we... is 50-50 Dan maken we worden. een polletje online, want denk ik. Nou, ik vind wel dat het los van het feit dat hij gewoon wel een kundige man is. Ja, ik zeg ja. Ik zeg gewoon ja. Zo. Ja. Die zag, ja, Je zei het net onkomen. toch even dit met een inleiding om te zeggen nee. Ja, nee, maar ik vind toch... Want, weet je waarom ik? Is er een vervanger? Nee. Wat, Is er niet beter? Is er niet een beter? Ik denk dat ze wel... Bingen nog trainers. Nee, maar dat, beter. ik denk dat is het argument net echt, denk ik. Oh ja, dat denk ik wel. Is er een trainer die... Ja, kan een argument wezen, maar... Heel eerlijk, aan zou krijgen hier Alex Pastoor, hè? Ja, dat zou ik heel leuk vinden. Ja? Ik denk dat ik denk dat ik een hele leuke trainer is en ik denk dat we dan ook hele leuke interviews hebben. Ik denk dat Sto binnen een week ruzie met hem heeft. Nou ja, maar dat... Ja, maar... Vind ik wel Dat zeker. hier die laatst al, hè? Hij is Pastoor? 4 minuten in Almere, het al laaien met de trainer. Ja, wie les bij Almere City hè, van Heerenveen. En toen kwam ik onderin en ik zie ook hier Maltini of zo. En dan is echt zo'n op sputs, denk ik. En dus ik kwam onderin. Nou ja, ik verloren natuurlijk. Kele kop bijvoorbeeld. Ja. Wat doen jullie? 20 kilo kwijtrekken. Wat doen jullie hier? Zei hij. Nou, misschien heb je het wel gehoord. We komen weer even. Nou zie ik het. Oh ja, nou 4 minuten lang lullen. Hartstikke leuk. Want ik hou er wel van. Dus we zitten 4 minuten lang te lullen over koetjes en kalfjes. En ze rennen we trainingsveld op. En ik stap onder het hek terug. En zei, hey, niet op het veld, hè? Dan mag je niet komen. Bloedserieus, hè? Oké, Alex, dan gaan we weer achter. Dat doet hij denk ik wel een beetje touw horen. Nee, dat denk ik net bij die. Hij kent die reputatie als hooligan natuurlijk ook. Hij denkt, oh, zelf dat zou erin kunnen. los. Ja. Nou, dan weet Maar hooligans. Ja. Alex Pastoor. Nee, maar Oké. ik zag in Alex Pastoor wel een toekomstige Heerenveen-trainer. Hij Zo had zou er bekend, verleden. Hij doet het eigenlijk hartstikke goed. Hè? Hij had heldere visie op dingen. Maar goed, Het is de een uitslag van het moderne polletje. trainer. Uitslag van het polletje is duidelijk. 3-1. Nee, maar 75%. Waarom zou ze nee Nee. eigenlijk dan? Nee. Waar wil ik het hier voor? Nou, ik zit te min vooruitgang op basis van die oorlog hier bij Heerenveen. En natuurlijk moet je al je factoren, weet je, rekening mee houden met de ploegen die pas let compleet binnen, blessures, et cetera. Maar ik denk, ja, de vooruitgang die hij bijvoorbeeld wel heel duidelijk boekt had met Go Ahead Eagles, die zag ik hoe de oren en oren hier te min. En daarvan denk ik van, nou ja, als je kiezen matten, dan zeg ik nee. Ja. Het is trouwens ook zo van, want die Is hele dat technische wel staf heeft ook verloren, behoorlijk naar de eerste, hoe het Kees van Wonderen het had. Ja, dan gaan al die assistenten gaan ook alweer vat. Dan moet alles dan weer vernaaid worden. Nou ja, dat is ook best wel lastig. Ja. Jongens, Kamerhoek het weekend net. Als het nog een beetje winter wordt, dan kies je toch wel naar een kwarte baanwedstrijd, zoek ze. Ja, met genoegen. Ja, toch? Ja hoor, heel fijn. Marathon doe ik dat wel. Dat Dat vind ik wel leuk, hè? Oké, Ja. mooi zo. We zijn daar onder de overdenkingen. Mooi. Ja? Ben je hem er klaar voor? Zeker. Geert, de eerste is voor jou. Kwartebaan of marathon? Marathon. Marathon. Ja jongens, dat stond al een dikke wel. Roelof, Ja. wie het een polletje of wie het een blunder? Een polletje. Een polletje. En hier hebben we hem. Je leidt die, hè? Hier maar we Hebben nog we wat dan- trouwens. Oh wat ja, we doen. ja. Oh ja, wat doen we er mooi, jongens? We hebben nog een fijn goed. Kom even hier. Oh, pak die camera. Ja, pak die camera, hier, pak Geert. de Ja, camera. ja, Jongens en famkes van de podcast. Nou, iedereen heeft iets van Jim, niks te verzinnen in een rechtstreekse zin. Maar wij zieken een goed doel voor dit unieke polletje. En
Dan is het maar even krak wat jij een goed doel vinden. Maar laat het dus even weten, sport.omroepfriesland.nl. Na je weken komen we erop waarom. Dan hebben we een goed doel en dan bepalen we hoe we deze veiling in elkaar zetten. Het polletje voor het goede doel. Maar nog even... Sport.omroepfriesland.nl. Maar vertel nog even, wat is het voor polletje? Het is het polletje. Het is het enige echte polletje van Noppert. Niet Paul van Boekel. Rechtstreeks- Niet Thomas Paul. Niet Thomas Paul. Het is rechtstreeks en persoonlijk jatten uit het 3-Mac-stadion. McTree Park. McTree Park, hoe Ja. dat er niet in mij. Vroeger wie het woont het Oosterengstadion. Maar Ja, dat volgens mij is- tasstemming van Johnny Jansen, hè? Maar met Sonny Jansen. Maar Dus het is... stil hoor, hè. Via de- Maar- Even We praten. dat willen mocht er net niet. hoor, maar Nee. hij is toch geautoriseerd door Johnny Jansen. Het goede doel. Zeg nog maar, waar maar we dit verdwan. Ik wil wel een eerste Scott dan. Ja. Geert, dan moest je mee onvullen, dan wist het beter. Dat goede doel van de oudspeler van Cambuur, die dementie had. Ja, dat is Jan... Kooistra. Kooistra, Jan Kooistra. Ja, die had... ik had die ziektes... ALS. Nee, net ALS. Alzheimer? MS. Alzheimer, MS. Nou... En alle slimme Ja, het ziektes is echt komen over heel tafel. slim. Het is echt heel slim. En met bewondering voor Henk de Jong, Wieper Orenhuis, oud voetbaltrainer in het amateurvoetbal. Ik heb alle weken met hem te kuieren in. Wat krijgt hij ervoor waarom? Van ja, niks. Want die weet van niks. Die weet echt van niks. En ik vind dat bewonderenswaardig. Dus ik zal Wiepie even bellen, werd het precies... Ja, maar ja, ik weet net altijd nou €1000 op smieten zal, dit polletje. Nee, maar alles is mijn naam. Nee, maar dat is clear. De eerste 50 Ik is, denk de het eerste wel. 50 is voor mij. Alsjeblieft. Kijk eens. Nou, dan maak ik er toch direct 50 bij. Dan doe ik er 50 bij. Alsjeblieft. Nou, ik raak je zin niet. Oké, jongens, de laatste overdenking. Natuurlijk. Die is natuurlijk voor Andor. Komt-ie. Chelsea Arsenal. Nou, doe maar. Ja. Oh mijn god. Komt-ie, Andor? Ja, ben je er klaar voor? Hey, verwachtingen. De Tower Bridge. Of toch liever Buckingham Palace. Dan denk ik voor Buckingham Palace. Oké, Mike, je hebt nou gezegd, jongens. Na je weekend weer weer. Dan is de erevaste Riemen van der Velde hier trouwens de Oh, gast. heerlijk. In de Sportcast. Hier geen overdenking? Er was al een overdenking hoor, toch? Nee. Net? Jawel, wie het een polletje of wie het een blunder. Oh ja, sorry. Zo. Nou, Ach, afsluiten jongens, dan ja. maar. We kennen ook nog altijd het goede doel. Dan misschien de dementie van Rolle de Vries. En dan loop ik me €50 in. Oh, na je weekend. Dag. Zo.